knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op. Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. Ik denk dat we nog nooit een keer hebben gehad dat de laatste minuut voor het podium hetzelfde is geweest. Als we de tijd hebben, dan pakken we ons wel even samen en dan maken we er maar iets moois van met z'n vieren. Maar heel vaak is het ook nog gewoon... We moeten nu nog snel een pizza naar binnen werken en dan op het podium staan. Het is niet altijd even... De laatste keer dat we op een podium stonden was inderdaad een beetje stressvol. Want ik had toen besloten om met Luc nog even een blokje om te gaan. En toen moesten we op. Ja, Gemiste gesprekken, alles. inderdaad. Ja. Dit is Martin Sille uit Maastricht. Ik ben Erik en ik speel gitaar en doe backing vocals. Ja, en ik ben Job en ik ben de zanger en de gitarist, ook rhythm guitar. En ik schrijf ook de nummers. En daarnaast hebben we ook nog de drummer Dinant, ook backing vocals. Die is er nu niet. En Luc van der Brink op de bas en ook backing vocals. Dus rock met de nadruk op een groove. Lekker stevig, veel harmonieën, veel koortjes. Veel gitaar. Veel gitaar, lekkere riffs. En goed meezingbaar, maar ook nog steeds muzikaal interessant. De band is ontstaan dankzij Job. Job had een heleboel nummers liggen. Ja. En die wilde hij live op het podium zetten. Ja. En daarvoor heeft hij de andere bandleden dus uitgezocht. Maar niet in een serieuze jury-setting. Nee, dat zou ik. Ik denk, ik zet dat ze dan weg waren gerend als het zo was gegaan. Ik was eerder blij dat ze ja zeiden, laat ik het zo Zoals zeggen. dan graag of niet. Ja, precies. Kom alsjeblieft en met band spelen. Get me back to the start. You know you got a silent face but no heart. But thankfully you did my when I ask. Tell me I look good. Can say that you are. Je hebt op een gegeven moment de touwtjes of de teugels wat laten vieren, zeg maar, wat dat betreft. Ja, en dat was juist goed. In het begin was ik heel erg van, nou, dit is mijn song en zo gaan we het doen. En hoe verder we kwamen, hoe meer we door hadden dat de basis van de song nog steeds heel fijn is. Die leef ik nog steeds aan. Maar nu zijn we veel meer zelf aan het kijken van, samen aan het kijken hoe pakken we dat op. En zorgt dat ook voor, ja, dat zorgt voor meer inbreng en dus ook meer cohesie op een of andere manier. Ja. En dat zorgt wel voor vettere songs. Zo vinden we dat Denk zelf. ik ook. Ja. I can't leave it. It's surreal this time. Het gaat over dat je soms iets moet loslaten om verder te kunnen. Het is een stevig rocknummer. Ook wel opgenomen met Ingo Jette in Moon Studios in Maasbracht. Legend. En lekker stevige groove weer, veel harmonieën. En ik denk dat dit nummer specifiek, denk dat de groove en de bas, hele dikke bas. Bas is lekker prominent. Vet, inderdaad, ja. New house, new place. Feels cold. Replay. Eind vorig jaar bracht Martin Sille hun debuut-EP uit. Ik denk dat de EP betekende voor ons gewoon voor het eerst echt van, nou, als we het in een ideale situatie opnemen, hoe zou het dan moeten klinken? En ja, en die EP is dan nog steeds, als ik er naar luister, nog steeds En dat is nice, want normaal had ik altijd na een maand, dacht ik al dus daar zijn we nu lekker mee bezig. Ja. Onlangs stonden ze nog op het Bevrijdingsfestival in Roermond en dat is natuurlijk te gek, maar qua festivals hebben ze ook nog wel wat grotere dromen. Glastonbury. Gewoon echt een gigantisch groot, supervet festival. Juist. Ja, maar ook vooral, denk ik, in het buitenland spelen. Dat is al een hele grote stap. Ja, ik. precies. En dit jaar hebben ze ook nog genoeg op de planning. We gaan in september, oktober weer een nieuwe single releasen en als alles goed gaat eigenlijk het jaar daarna, dus in 2025, een album. Is de planning. Waarvoor ik nog veel moet gaan maken. Maar goed, daar heb ik wel heel veel zin in, moet ik zeggen. Ik ook wel. Ja. En de droom is dat dat album niet zomaar uit de lucht komt vallen, maar dat mensen dat werkelijk op zitten te wachten. En dat het iets is wat mensen vet vinden.